Goedendag iedereen en welkom te Terneuzen. Het zijn de havendagen. Dus ook nog morgens op 29 juni 2025. Er is ook een stand van de VDAB aanwezig voor meer informatie op het gebied van technische jobs. Zo, en aansluitend heb je dan ook een markt en braderij. Zo, dat waren enkele ochtendbeelden hier, dus absoluut een aanrader om even langs te komen naar de havendagen van Terneuzen in de provincie Zeeland.